Suske, nog altijd spoorloos. Ik heb al 100 telefoontjes gehad als reactie op mijn affiche. 2 weken geleden nog belde een meisje van 5 jaar die dacht mijn kat te hebben gezien. Eigenlijk, iedereen die een zwart-witte kat ziet lopen, belt mij op. Suske is vermist tijdens stormweer met veel regen. Hij ging altijd rondlopen in de aangrenzende tuintjes. Misschien heeft iemand hem uit medelijden in huis genomen. Zijn zus, Wiske, zit nu thuis te treuren. Zij gaat nooit ver. In mijn familie hebben wij altijd heel veel dieren gehad. Geiten, schapen, papegaaien. Ik heb ook nog een hond aan mijn voeten liggen. En een reiger heeft al mijn vissen opgegeten. Op één na.